Dan heeft Robbie ook nog een heel klein broertje, dat is nog maar een baby. Die ligt in de wieg. En die heet Arie. En omdat de moeder van Robbie het zo druk heeft, vindt ze het wel fijn als Robbie af en toe met Arie gaat wandelen. In de kinderwagen. Maar daar vindt Robbie niks aan. Toch moet hij het af en toe doen hoor. En vandaag doet hij het met Madelief samen. En dan moet je maar eens horen wat er gebeurt. Echt gebeurt. Echt gebeurt. Bij Madelief blijven hoor, zegt Robbie's moeder als ze buiten zijn. Robbie knikt somber. Zijn moeder kijkt in de wagen. En Arie, dat babytje, dat ligt in de wagen rond te kijken. Madelief duwt de wagen. Robbie loopt een meter bij de vandaan en hij probeert te kijken of hij er niet bij hoort. Maar dat is moeilijk, want Madelief rijdt steeds naar hem toe. Madelief kijkt achterom. Robbie's moeder is naar binnen gegaan. Leuk hè, zegt Madelief. Waar gaan we naartoe? Naar de markt, zegt Robbie. Naar de markt? Madelief kijkt hem aan. Je gaat toch niks geks doen hè? Oh nee, gewoon naar de markt. Madelief vertrouwt het niks. Wat moest je met zo'n grote kinderwagen op een markt? We kunnen beter naar een park gaan, zegt ze, waar het rustig is. Er is hier geen park, zegt Robbie. Oh, nou, dan maar naar de markt. Ze gaan naar links en ze gaan naar rechts en dan zijn ze. Madelief had gelijk hoor. Het is er veel te druk en er staan kraampjes aan beide kanten van de straat. En daartussendoor krioelen de mensen. Die komt er met een kinderwagen maar moeilijk doorheen. Als ze halverwege de markt zijn, stopt Robbie. Wacht eens, dit is een goede plek. Een goede plek, vraagt Madelief. Waarvoor? Ze kijkt om zich heen, ze ziet niks bijzonders. Plotseling begint Robbie hard te schreeuwen. Baby te koop! Baby te koop! Hartstikke gezond! Huilt niet, poept niet, stinkt dus ook niet. Baby te koop! Madelief schrikt zich rot. Ben je gek geworden, schreeuwt ze. Ze probeert de wagen weg te duwen, maar Robbie houdt hem met 2 handen vast. Baby te koop, schreeuwt hij. De laatste uit de voorraad. Huilt niet, poept niet, stinkt niet. Wie maakt me los? Er staan al gauw een heleboel mensen om zich heen. De wagen kan hij niet eens meer weg. Ze zijn ingesloten. Niet waar hoor. Helemaal niet waar, zegt Madelief tegen de mensen. Maar ze luisteren niet naar haar. Ze luisteren naar Robbie. En ze lachen. Als je niet poept, is hij ook niet gezond, zegt de meneer. Hoeveel kost die? Vraagt een andere. 10 gulden, schreeuwt Robbie. 10 gulden voor deze prachtige baby. De mensen lachen. Madelief weet niet wat ze moet doen. Ze kijkt angstig om zich heen. Is er nou niemand die er kan helpen? Er komt een mevrouw naar voren. Ze haalt een portemonnee uit de boodschappentas. Daar kan ik hem niet voor laten liggen, zegt ze. Dat is geen prijs. Ze trekt een tientje uit de portemonnee. En ze steekt hem naar Robbie uit. Maar die pakt hem niet aan. Hij staat opeens heel raar te kijken. Het is eigenlijk 20 gulden. Oh, dat geeft niks hoor, zegt de mevrouw. Ze pakt nog een tientje uit de portemonnee. Robbie is bleek geworden. Hij staart naar het geld. Ik bedoel natuurlijk 30 gulden, zegt hij. De mevrouw kijkt in de portemonnee. Tja, dan moeten we het anders doen, zegt ze. Ze stopt de tientjes terug. Ze trekt een biljet van 5 en een biljet van 25 gulden uit. Hier, zegt ze. Ja, maar, zegt Robbie wanhopig. Ik heb gelogen hoor. Hij krijst de hele dag. En hij stinkt de pot uit. De mevrouw lacht. Geeft allemaal niks, dat kan ik best eten. Oh, zegt Robbie. Maar dan pakt hij de stang van de wagen. Eigenlijk is hij helemaal niet te koop. Hij duwt de wagen hard naar voren. De mensen springen opzij en Robbie rent er met de wagen vandoor. Er wordt geschreeuwd en gelachen. De mevrouw zwaait met haar geld boven de hoofd. Maar Robbie kijkt niet om. Hij rent of zijn leven ervan afhangt. En Madelief rent blij achter hem aan. Nou, dat is goed afgelopen. Maar dat is niet echt. Niet echt gebeurd? Mooi. Nou, bijna echt. Goed? Ja. Ja, maar op school ik heb tenminste het hele boek ook uitgelezen. Dit speciale boek, grote mensen kan je bij de soep van kopen. Of de hele dikke Madelief. Ja, dit Als je me nou. Dus ik kan jullie niks nieuws meer vertellen.
Dat van Jonathan had je nog niet gelezen? Over de slang en zo? Als jullie... ik denk dat wij moeten ruilen met een andere groep nu. Of niet? Nou, jij nog. Ik ken het niet van toeval. Oh ja. Ja. Die heb ik ook nog. Die is tenminste toch niet bezig met hè? Over dat verdwalen? Ja. Ja. Heeft tenminste pas geleden gekocht. Ja. Dat is deze. Ja. Het is toeval en de kunst van het verdwalen. Dat is 2 weken. Dat is die andere, ja. Dat is het tweede deel. Dan zijn we er klaar, jongens. Dag. Weet je dat ik kan niet van mijn boek verdernen? Ik wil nog een. Ja. Om de tijd te ruimen. Zo moet ik hem op. Ik kom het hoor. Ik zal straks eens horen wat jullie te vertellen hebben. Kennen jullie de jonge prinsen? Nee. Nee, ik hoor genoeg mee. Prima. Ik begin gewoon bij het begin. Ik heb het boek van Monique geleend. Ik had het niet eens hier. Daar gaat hij. Diederik Rarekiek lijkt een saaie jongen. Want hij is altijd voor het donker thuis. Hij gaat zonder zeuren naar bed. Hij eet 's morgens zonder klagen zijn smerige pap. Hij trekt zonder zeuren de idiootste kleren aan. En dat doet hij niet omdat hij braaf of lief of gehoorzaam is. Maar omdat hij als de dood is voor zijn tante. Het is een afschuwelijk mens. Ze is groot en dik. Ze loopt als een neushoorn. Ze zingt als een haai. En ze heet Petronella Bal. Arme Diederik. Je tante zal toch Petronella Bal heten? Diederik heet zelf gelukkig niet Bal. Hij heet Rarekiek. Diederik heet dus Diederik Rarekiek, wat veel beter is dan Diederik Bal. Maar die tante, die kan echt niet erger. En ze is nog sterk ook. Ze is kampioen dweilwerpen. Ze gooit dure spullen uit het raam als ze kwaad is. Laatst aquarium nog. Met 125 liter water erin en 13 vissen. Van 3 hoog naar beneden. Het was alsof de Noordzee uit de lucht kwam vallen. De benedenbuurman werd in 1 klap gelovig. Zijn zoontje Piet, van de benedenbuurman van 4, die rende met zijn garnalennetje naar buiten. Niet dieper dan je navel, gilde zijn moeder. Wat een herrie. Alleen omdat de vissen glibberig hadden gekeken. Arme Diederik. En als jij ook glibberig kijkt, gilde Petronella vanuit haar enorme jurk, gooi ik je in 1 mooitje door achter je visbak aan. Diederik hield dus dapper zijn ogen droog. En zo was er elke dag wat. De ene vreselijke gebeurtenis na de andere. Het leven van een kind is soms net een braamstruik waar geen eens bramen aan zitten. Zaterdagmorgen roept Petronella Diederik bij zich. Ze zit achter haar reusachtige bureau. Haar bril komt nog net boven het bureaublad uit, want Petronella koopt alles op de groei. Kom, kom, zegt ze ongeduldig en wijst naar een stoel. Diederik gaat zitten. Zo, zegt Petronella. Die zit. Je weet wat er gaat gebeuren, hè? Je krijgt je zakgeld. Wat ga je daarvoor kopen? Nou, begint Diederik. Hij kijkt naar het plafond. Nou, heel dom, zegt Petronella. Zakgeld geef je niet uit, zakgeld spaar je. Zeg nou. Zakgeld spaar je, zegt Diederik. Heel goed, zegt Petronella. Ze bukt zich en rommelt in een la. Ze zet een spaarpot op het bureau. Ik doe jouw zakgeld in jouw spaarpot, zegt Petronella. Diederik hoort een gulden en 2 kwartjes in de spaarpot vallen. En ik doe jouw spaarpot voor alle zekerheid in mijn bureaula, zegt Petronella.
En de sleutel? Ze neemt de sleutel van de la en hangt hem als een haring voor haar mond. En de sleutel hou ik bij me. Ze laat de sleutel los en die verdwijnt achter de blouse. Het is niet dat ik je niet vertrouw, zegt ze. Diederik knikt. Zo gaat het nou elke week. Hij verveelt zich. Ik zou wel eens willen weten, zegt hij. Petronella schiet overeind. Je begint toch niet weer over je ouders, hè? Schreeuwt ze. Diederik zegt niks. Ik weet absoluut niet wat er met ze is gebeurd, zegt Petronella. Ze waren zomaar ineens dood. Ben je nu eindelijk tevreden? Nou, zegt Diederik. Geloof je me soms niet? Je eigen tante? Petronella is krijtwit. Er staan tranen in de ogen. Als je nog 1 keer over je ouders begint, leg ik een briefje op mijn bureau. Wat voor een briefje, vraagt Diederik verbaasd. Een briefje waarop staat, Diederik duwde me, zegt Petronella met trillende stem. Diederik haalt zijn schouders op. En daarna spring ik uit het raam, zegt Petronella. En als de politie dan dat briefje leest, ga jij voor 100 jaar achter de tralies. Goed, zegt Diederik. Vertel me eens over papa en mama. Petronella springt als een tijger op hem af. Ze slaat zo hard als ze kan een gat in de lucht. Dan barst ze in huilen uit. Stank voor dank, snikt ze. Stank voor dank krijg ik van die akelige jongen. Zo'n goede tante als ik ben. Diederik zucht. Hij staat op. Het is zaterdag. Het wordt tijd voor een goed avontuur. Eerst je kamer opruimen. Daarna mag je naar buiten. En als er een hond in de straat is, jaag hem dan weg, zegt Petronella. Want ze is als de dood voor honden. En als hij op de stoep heeft gepoept, moet je hem een schop geven. Ja, tante, zucht Diederik. Hij gaat naar boven. Zijn kamer opruimen. Nou ja, en zo gaat dat maar door. Verder? Ja. Diederik's beste vriend heet Jonathan Kip. Jonathan haalt zaterdags Diederik van huis, want hij houdt ook van avonturen. Nu staat hij voor de deur. Hij belt aan. Petronella trekt de deur open. Oh, dat is van boven aan de trap. Ja, trekt de deur open. Jonathan stapt binnen en kijkt omhoog langs de donkere trap. Dan suist er iets langs zijn rechteroor. Hij hoort een toffe klap tegen de buitendeur. Jonathan kijkt om en ziet een bibberende dweil tegen het hout. De dweil zakt aarzelend naar de vloer. Alweer mis, schreeuwt Petronella boven aan de trap. Volgens mij stond jij niet stil. Toch wel, mevrouw, zegt Jonathan. Je bewoog je hoofd, zegt Petronella. Anders was hij dwars over je flapboor gegaan. Oh, op die manier, zegt Jonathan beleefd. Is Diederik thuis, mevrouw? Dat vertel ik niet, zegt Petronella. Kinderen moeten zelf leren op onderzoek uit te gaan. Mag ik dan boven komen, mevrouw? Vraagt Jonathan. Geen sprake van, schreeuwt Petronella. Of wil je soms een dweil op je mast? Ze trekt een verse dweil uit een emmer. Jonathan rukt de deur open en springt de straat op. Hé, pst, Jonathan. Jonathan kijkt naar boven. Diederik zakt statig naar beneden aan het breiwerk van tante Petronella. Het breiwerk wordt steeds korter en de draad steeds langer. Jonathan houdt zijn adem in. Haalt Diederik de grond? Is er breiwerk genoeg voor 3 verdiepingen? Of valt Diederik op de stoep te pletten? Het zijn bange vragen waar niemand het antwoord op weet. Als iemand van 3 hoog aan een breiwerk naar beneden zakt, kun je je beter niks afvragen. Jonathan knijpt zijn ogen stijf dicht. Hij legt zijn handen voor zijn gesloten ogen. En dan voelt hij een klap op zijn schouder. Schiet op, zegt Diederik. Wegwezen. Ze rennen door de straat. De dweilen wentelwieken fluitend om hun oren. Petronella's stem snerpt als een tram in de bocht. Gelukkig staat er een klein zwart hondje op de stoep. Het rent keffend op Petronella af en hapt naar haar benen. Ze rent gillend naar huis en slaat de deur achter zich dicht. De jongens draven een hoek om. Ze zijn veilig. Ze duiken hijgend het portiek binnen. Ze gaan zitten en steken een sigaretje op. Ja, ik schaam me wild, maar ja, het staat er. Ze paffen stilletjes voor zich uit. Het is een vredig gezicht, die 2 jongens, rokend in de portiek. Wat een mens, zucht Jonathan. Waar doet ze het toch allemaal voor? Moderne opvoeding, gromt Diederik. Ze wil geen ei zijn. Ei? Ei, bobbelt Jonathan. Dat is dat je aardig bent, zegt Diederik. Oh ja, zegt Jonathan. Ze wil dus niet aardig zijn, zegt Diederik. Jonathan knikt. Hij kijkt naar de wand van zijn sigaret. Als jij er te pakken krijgt, rooster je er zeker levend, hè? Vraagt hij. Diederik denkt na.
Zeker, zegt hij dan. Hij drukt zijn peuk uit en staat op. Ga je mee, vraagt hij. Maar Jonathan staat al naast hem. Ze nemen de tram, omdat de tram vaak naar een avontuur rijdt. En weet je wat er met de jongens nou eigenlijk aan de hand is? Ja. Nou? Ze zijn koninklijke prins. Ja, ze zijn eigenlijk koninklijke prinsen, precies. Ja. Of hebben ze dat verzonnen? Ja. Ja, ze denken eraf, maar ze zijn het toch echt. Ze zijn het ook echt, ja. Nou, op een bepaald moment dan, kijk, ze wonen namelijk in een heel ander land dan Nederland. In dit land zit een hele enge koning. En die hele enge koning, die heeft koningschap, ja. Die hele enge koning, die heeft de vorige koning, die wel aardig was, weggejaagd. Maar die vorige koning had twee zoontjes, een tweeling. En die zijn dus ook weggejaagd, maar niemand weet waar ze zijn. En dan op een dag verzinnen Jonathan en Dierik dat zij die prinsen zijn. En dan zou je denken, nou als je dat verzonnen hebt, dan is het toch niet echt. Maar in dit boek gebeurt het dat het helemaal niks uitmaakt of je het verzint of dat je het echt bent. Want ze hebben het verzonnen en ze worden het echt. Ja, dan krijgen ze die tante te pakken. Nou, te pakken, in ieder geval, ze krijgen wel een zin. Maar tante Petronella, aan het eind van het boek, tante Petronella, nou lief, maar die heeft wel wat geleerd, ja. Blijft een beetje raar mens, maar... Wat voor boek kennen jullie eigenlijk van mij? Tintoeval. Tintoeval ken je ook? Ja, de kap op de kap en het vallen. Oh ja. Dus deze ken je al. Wacht even, Monique, ik zal hem maar gauw teruggeven, want straks... Tranenkool en kop ken je ook? Ja. En, wacht even, dat zou ik wel... En welke Tintoeval? Deze? Ja, die dus, die leuk. Weten jullie iets waar ik uit zou moeten voorlezen? Toeval. Ik denk Op je toeval. kop in de prullenbak? Ja. Welk verhaaltje? Nou, denk maar even na. Op je kop in de prullenbak, jongens. Dierentuin. Ze woont dus in een stad waar ze met de tram naar de dierentuin kunnen, hè? Wat zeggen jullie trouwens? Zeggen jullie tram of tram? Tram? Sommigen zeggen tram, anderen zeggen tram. Ja? Zal ik voor de feestelijkheid eens tram zeggen? Goed. Oei, dat is fijn. Vandaag gaan ze naar de dierentuin. Dat is niet ver hoor. Een klein stukje met de tram. Maar met een hele klas in de tram, dat is pas wollig. Ik doe net of ik er niet bij hoor, zegt de meester op de tramhalte. Zeggen jullie ook tramhalte dan? Moeilijk voor mij hoor. Tram. Ja, tramhalte. Ik zeg toch maar tram. Ik doe net of ik er niet bij hoor, zegt de meester op de tramhalte. Hij trekt een angstig gezicht. Wat zal dat worden met al die schreeuwende kinderen? Als de tram stopt, stormen ze naar binnen. De tram is ineens vol. En een lawaai. Het lijkt de kermis wel. Hé, hier is plaats, schreeuwt Madelief naar Tineke. Maar Peter wil er ook wel zitten. Hij rent door het middenpad en oh wee, daar struikelt hij over een been. Hoepla, daar rolt hij bij een mevrouw op schoot. Maar meneer, roept de mevrouw naar de meester, kunt u niet wat beter op die kinderen letten? Ik weet nergens van, zegt de meester. Ik hoor er niet bij. De mevrouw schrikt van, hoe is het mogelijk, mocht ze? Maar ze durft niks meer te zeggen. Meester, gilt Peter, ik word later machinist. Ik ben er niet, steunt de meester benauwd. Nu kijken alle mensen naar hem. Ze trekken zure gezichten. Een onderwijzer die liegt. Is dat een voorbeeld voor kinderen? Ik ben blij dat mijn kind niet bij u in de klas zit, zegt de mevrouw vlak naast hem. Ik ook, antwoordt de meester snel. Hij heeft het heel warm. Hoeveel haltes nog? Heb je die dikke gezien achterin? Ja, die moet blijven staan, die past niet op een stoeltje. De meester sluit wanhopig zijn ogen. Wie was dat nou weer? De grote mensen in de tram zijn ijzig stil. Ze kijken alleen maar. Hij voelt hun ogen prikken. Moeten we er hier uit, meester? De meester tuurt dof naar buiten. Nee, ze moeten er nog steeds niet uit. Kan jij bij die stang? Vraagt Madelief. Ze wijst. Hoog boven, er zit een glimmende buis. Daar houden de grote mensen zich aan vast als ze moeten staan. Nee, zegt Tineke. Wacht, ik til je op. Madelief short aan Tineke. Peter helpt ook. En jawel, daar heeft Tineke de stang beet. Los, roept Madelief. Daar hangt Tineke.
Haar benen bungelen wel een halve meter boven de grond. Help, roept ze. Spring dan, roepen de kinderen. Help, ik durf niet, gilt Tineke. Dat is lachen geblazen. Tineke hoog in de lucht, spartelend als een vis. Lollig hoor, samen in de tram. We moeten eruit, jongens. De deuren klappen al open. Op de tramheuvel blijven staan, buldert de meester. De kinderen denderen de tram uit. Maar Tineke spartelt nog steeds aan die stang. Help, help. De meester rent naar voren. Hij pakt Tineke bij de middel en draagt er de tram uit. Buiten tilt hij er hoog op. Tot voor de ramen. Zwaaien, gromt hij. Zwaaien, jongens. En de hele klas zwaait. Maar niemand zwaait terug. Ja, kom op. Was er nog een verzoek of niet? Ander verhaaltje? Ja, als die verhoogd is. Dat is de vraag, ja, of ze...